De zwemmer controleert zijn slagen in een poging evenwicht. Het juiste ritme en balans te bewaren. We dromen onze belevingen, onze gevoelens van dingen die zich vandaag in het verleden en in de toekomst hebben afgespeeld. Vandaag lopen we door een nieuw te vormen natuur, waar we vernietigende sporen achterlaten of juist nieuwe soorten toevoegen. In het verleden stuurden we verkenners over de wereld en namen we ziektes mee die een vernietigende uitwerking had op de inheemse bevolking. In de toekomst verspreiden orkanen, aardbevingen, overstromingen en andere natuurverschijnselen invasieve soorten die de inheemse soorten bedreigen. Het Portugees oorlogsschip verdedigt zijn territorium en verlamt de zwemmer, terwijl die op zijn beurt al dodelijke stoffen heeft verspreid door de zonnebrandcrème en andere chemische middelen op zijn huid. Leven en laten leven is nog nooit zo complex geweest. Ben F. Westdijk. Je bent een romanticus in het schamele licht van een enkele kaars. Lees jij je vers en wil begrijpen wie je bent. Van onder de bladzijden kijk een jaloerse blik omhoog en uitzicht in klinkers en medeklinkers. Op weg naar blijheid. De bubbels ploppen en ontploffen. En dan gaan we het over een soort olie spreken, dat is dus melancholie. Olie. Nou, u voelt hem aankomen. Olie die neigt naar depressie. Er is moed voor nodig. Weemoed. Vieze vingers door zwartgalligheid. Soms geassocieerd met droevige levensliederen. Zoals blues of fado, Portugees. Of mijmeringen over een dorp. We weten te veel over onszelf. Daarom betalen we tol. Het karakter verbonden met de elementen. Aan de herfst. Later volwassenheid en de namiddag van het leven. Schuld van de verveling. Een vlucht vanuit afkeer van de wereld. Naar dagdromerij en zwakte van geest. Ook een van de zeven hoofdzonden als gevolg van hoogmoed. Of geesteszieken met veroordeling tot eeuwige helle pijn. En mogelijk zelfmoord tot gevolg. Een psychiatrische vorm van verlies, van interesse of plezier in alle activiteiten. Een stemmingstoornis die samengaat met extreem onrechtvaardigheidsgevoel. Melancholie is ingehaald door een persoonlijke depressie. Tegenwoordig aanwezig op de weerkaart van het ziekenhuis. Zal ik de dokter bellen? Af en toe gaat mijn stem die gaat op de loop. Maar dat komt, ik heb in 2003 of zo, heb ik keelkanker gehad. En soms dan kom ik op en dan heb ik geen stem in. Dan ligt hij meestal wel op het nachtkastje. Dus even later, dan gaat het weer goed. Zinvol mijmeren. We gaan wat zinnen optuigen. Beginnen met zintuigen. Dat hebben we ook gehoord van Hos. Kijk, een dove ziet alles. En kan het geluid van een zaag, die een voordeur door midden zaagt, bijna horen. Maar een blinde hoeft niet per se aan een draaiende kettingzaag te voelen, ziet u? Nee. U kunt zelf uw zintuigen testen. Dat is mooi voor in Den Haag hier. Zie de tram en hoor de knerpende wielen over de rails rollen. Met uw mond open achterop een scootmobiel insecten vangen. Het komt voor, ja, kan er ook niks aan doen. De geur opsnuiven van een broodje shawarma bij het kleine café aan de haven. Wat hebben we toch een berg materiaal voorhanden. Om te betasten, te keuren, te proeven, te kussen. Waarom praten we eigenlijk tegen elkaar? En nou hebben we dus de vriend Theo.
Nou is dit een andere Theo van de kaart als deze. Want dit was een vriend van onze rabbi. Onze rabbi had een vriend. Hij was dominee. Hij heette Theo. Was een voorbeeldvader. Een toffe kerel. Een trouwe kameraad. Een vent met ideeën. Een man uit één stuk. Een echte vriend. En theoloog. Over van alles en nog wat. Theoloog. Geen zeewind, en dat heb je natuurlijk in Scheveningen wel. Geen zeewind, geen poëzie. Toen ik keek vanuit het zand, vanaf het strand, en luisterde naar de zee met al haar golven in de taal van haar geruis. Toen ik 16 was en leefde op het water, droomde ik van liefde, droomde ik van leed. Geheimen zal het water niet prijsgeven, behalve lege schelpen. Geboren aan het Haremvliet, gegroeid met het gezicht naar zee. Werkend, varend op het water. Geeft rust, diepte, dieper dan het diepst verdriet. Ik schrijf nu met weemoed zomaar woorden. Gebroken golven, keer graag terug naar zee, mijn memories. Geen zeewind, geen poëzie, alleen de taal van mijn hart. Ja. Nou komt ie hoor. Het is de schuld van de zeewind. De herinnering die je bewaarde, je keerde ze de rug toe. Maar ze volgen tot de horizon. Dan komt die horizon weer in het beeld met die vogels. Mm-hmm. Het is de schuld van de zeewind, niet van de poëzie. De plannen die je maakte, die gingen al fout bij het begin. Je probeert het te onthouden, maar er is geen houden aan. Het is de schuld van de zeewind en niet van de poëzie. Wat had je een goed leven toen je nog rondrende met je trommel. Geen pijn, geen problemen, alleen jezelf, een andere ik. Het is de schuld van de zeewind, niet van de poëzie. En dan je geweten en niks meer om in te geloven. Een oorlog in je hoofd die je in tweeën scheurt van binnen. Het is de schuld van de zeewind, niet van de poëzie. Dus als je opschiet, heb je nog even tijd. Zinloos sta je met je kop te schudden, om iets wat je gewoon niet ziet. Het is de schuld van de zeewind, maar niet van de poëzie. Dan komt de trein, die neemt je mee. Kaartjes hoeven niet te kopen, die kosten niks. Hij neemt je toch wel mee. Het is de schuld van de zeewind en niet van de poëzie. Nou, het is een soort liefdesgedicht, lijkt me, dat is een beetje moeilijk dit. Ik zal op je wachten. Kwam het door de drank of whisky onder rocks? Ik viel als een steen in jouw armen. Was als los zand opwaaiend in de zeewind. Knielde voor jou, verdronken in je natte ogen. Ik zal op je wachten. Wat ik zag, wat jij daar zat, dat jij daar zat, je vergaf mij. En dat zal ik niet vergeten. De tafels trillen van opwinding, gedachten drijven voor je langs. Ik zal op je wachten. Dat is toch hoopgevend, of niet? Ja. Het denken. Het geheugen laat me niet gaan. Het zit los. Achterin hangt nog een draadje. Met wijsheden. Van vergeten is beter. Wachtwoorden. De voornaam van Alzheimer. Afgetapte hersengolven. Geen activiteit in het grijze. Het feest vergeten. Iconisch denken. Zonder beelden. Semantisch trillen. Zonder persoon. Episodisch wachten. Zonder tijdstip. Of plaatsdelict. Lang vervlogen termijn. Lang of kort. Vergeten is vergeten. Ben vergeten het op te schrijven. Dan maar de letters in de soep. Zo krijg ik toch nog wat binnen. Dan hebben we over de sun is shining achter de wolken. Schijnt de zon. De dood als lood hoort bij het leven. Net als brood. De dood als brood hoort bij het leven. Net als vrijheid. De dood als vrijheid. Hoort bij het leven, net als blijheid. De dood als blijheid hoort bij het leven, net als passie. De dood als passie hoort bij het leven. En past als een jassie voor het leven na de dood. We hebben het over zwart en wit. En dat is bij mij dus in de schoenen van de rechter.
In wit en zwart sprak hij het vonnis. Mens, wat duurde dat een tijd. Zo heb je een berg met vrijheid en zo ben je het weer kwijt. De eis van de O en van de J, die was het ergste van de twee. Het eerste couplet was al geweest, soms leek het wel een beest. Ik vroeg beleefd, meneer de rechter, hoe lang duurt hier de pauze het meest? Mijn zoon, sprak hij, soms maanden, maar er zijn er ook die langer zijn geweest. Eigen wolk eerst. Niet alleen je eigen wolken, maar ook je problemen zullen voorbij zijn. Je gaat blauwe luchten zien, dwars door de regen. Hoe hoger je klautert, des te dieper je valt. Huil 's morgens zoveel als je wilt, maar wees niet te hard voor jezelf. Fundamenteel doe je verkeerde dingen. Als ik het je zou vertellen, geloof je me niet. Nu weet ik welke pijn je voelt. Ik voel dezelfde dingen. Vul de ruimte diep in mij met mooie woorden, levende gezinnen. Sla je armen om je hoofd, doe het licht uit, rol jezelf in een bal. De schittering verblindt je denken. En zie je niets dan lichten, leg je vermoeide hoofd maar neer. Laat me je zien slapen. Je bent te dicht bij de hemel gekomen en vrienden zullen zich aan je vergapen. Nou, we hebben de COVID, die hebben we nog niet helemaal gehad, dat heb ik dus. Het virus de wereld uit. Verzorgers, verzorgsters geven de komende tijd liefdevolle verzorging. Geloof in elkaar. En hoop is er voor ieder. Tijdelijk geen knuffel of een kus. En neem op tijd je beste medicijn. Vriendelijk zijn en blijven. In plaats van een hand geven elkaar een glimlach. En begin de dag met een knipoog. En eindig met een lach. Dit is wel even de spannendste, denk ik. Dat gaat over een sprookje. Het lijkt wel een sprookje. Daar liggen ze, langs de kant van de weg. De zeven mijlslaarzen van Bruin Kapje. Klein Duimpje is in geen velden of wegen te bekennen. Het lijkt wel een sprookje. Ik weet niet wat het is, maar Zwart Kapje is in de rouw. Om de heks die in de oven verdween. Bij Hans en zijn zusje Geel Kapje. Het lijkt wel een sprookje. Rood Kapje liet mij komen en ik liet haar gaan naar oma met die grote muil en die valse tanden. Het lijkt wel een sprookje. Dichters gaan ook wel eens vreemd met het schrijven van een haiku bijvoorbeeld. Wit Kapje met vleugels op in spijkenissen. Het lijkt wel een echt sprookje. Een haiku moet je altijd twee keer voorlezen. Wit Kapje met vleugels op. In spijkenissen. Het lijkt wel een echt sprookje. Is het een sprookje of niet? Er was eens. Een volksverhaal. Was het magie of fantasie? En dan, ik weet niet of dat u weet wie de schrijvers zijn van sprookjes, maar soms grimmig. Soms anders opgeschreven. Ja. Je bent geen kleindochtertje, hè? Er was eens. Een literaire vertelling. Was het moraliserend of een orale traditie? Er was eens. Een mythe. Was het een voorchristelijk verhaal waar soms de heidenen of goden een rol in spelen? Er was eens. Een legende. Was het een verhaal waar een heilige een centrale rol in speelt? Nee, een sprookje. Bijvoorbeeld, Sneeuwwitje en de 8 kapjes. Blauw Kapje. Groen Kapje. Zwart Kapje. U moet wel even aangeven als het te veel is, hoor. Geel Kapje. Bruin Kapje. Wit Kapje. Een rood kapje en mondkapje. Mensen zeggen dingen. Ben F. Westdijk spant de kroon. Jolies, hey!
is dat iets te hoog voor jullie. Jullie is van categorie kleiner zijn. Oké, dankjewel. Ik heb de opdracht iets anders geïnterpreteerd, alweer. Ik heb... hoort er ook bij. Ik heb gedichten over allemaal verschillende identiteiten, maar die hoeven niet noodzakelijkerwijs van mijzelf te zijn. Dat moet u zelf maar beoordelen. Dan doe ik een aantal gedichten van Erich Kästner, maar wel in mijn eigen vertaling. En ik doe ze om en om met mijn gedichten. Ik begin met een gedicht van Erich Kästner. Dan doe ik een gedicht van mezelf. Dan weer van Kästner enzovoort. En is die hond hier eigenlijk nog? Oh, nou, ja, eigenlijk moet ik hem dan wakker maken, want ik begin met een hond houdt een toespraak. In mijn droom heb ik met een hond gesproken. Eerst sprak hij Spaans, want daar kwam hij vandaan. Hij merkte dat ik hem niet kon verstaan. Toen sprak hij Duits, het zij ietsjes gebroken. Hij zag me heel geschokt de handen vouwen en zei vriendelijk: Kästner, het komt u voor dat dieren gewoonlijk hun bek maar houden? Ik zweeg. Ik was verlegen als nooit tevoren. De hond sprak door zijn neus heel onverstoord. We kunnen spreken, maar hebben het verleerd. Wie buiten de droom met mensen verkeert, die vreten we op na zijn eerste woord. Ik vroeg hem natuurlijk naar het waarom. Ik geloof echt niets van wat niet wordt verklaard. Toen zei de door mij gedroomde hond: kom, het is zonneklaar. De mens is het niet waard dat men zo gezellig met hem rondwaart. Hij hief het been, sprong kwiek door kromme stegen. Maar aan zoiets is mij echt niets gelegen. Bijt graag. In deze wereld is geen plek voor hem. De hoogrisicohond met vasthoudende kaakkracht en potig opgefokt moet een fokverbod krijgen. Alles hangt af van de breedte van de bek die vlekkeloos als een klem dichtklapt. Deze gevaarlijke karakteristiek voor dolle bijtdrang moet als leidraad gelden om verminkende incidenten terug te dringen. Of het nu gaat om boel of dog, om pit of pitchvaardig, of fitte, breedgeschouderde Mike Tysons op vier poten. Ze moeten naar de slacht. Het aanlijnreservaat of de kaartenbak voor psychopathische probleemfokkies. Een lager ras op de escalatieladder kan de muilkor verwachten. Zo'n agressieveling scheurt zo een deel van je wang weg. Denk ook aan herders zonder commandostructuur of volhardende terriers die de hand die hem voedt nooit meer laten gaan. Alleen de lieve labrador is nog toegestaan. Die likt hooguit je arm tot schram. Aan de razernijnota wordt nog gewerkt, evenals het bijschaven van daadkracht. Straks is de bedrijfspoedel nog het haasje. Het gebed van geen maagd. Ik zou de telefoon kunnen vermoorden. Nu, zegt hij, is mijn spaarzame tijd heen. Volledig mens ben ik slechts getween. Ach, ik ben enkel nog maar half geworden. Ik zou haast gaan denken dat hij mij wil krenken. Het streelt hem wellicht, omdat hij het kan. Als ik verdrietig ben, zo kijkt hij dan alsof ik hem iets moois heb geschonken. Dat hij mij lief heeft, is hoogst onwaarschijnlijk. Ik heb het hem heus wel een keer gevraagd. Het was in bed. Dat was wel heel gewaagd. Hij kuste me uitgebreid. Het was zo pijnlijk. Het kon zo mooi zijn, maar het is een blamage. Kon hij maar van me houden als geen een. Hij houdt niet van mij, hoewel het eerst zo scheen. Mijn lichaam doet bij hem een snuffelstage. Mama zegt vaak dat ik mijn mond moet spoelen. Ze weet het en heeft het graag over schuld. Ik wilde het gewoon zo, onverhuld. Je kunt je niet pro forma schuldig voelen. Pas 30 jaar
en veel vrouwen versleten. Hij spreekt soms met ze af, doet zich te goed. Op een dag ben ik het die hij ontmoet en groet en is al lang mijn naam vergeten. Aan 2 dozijn kinders wil ik me laven. Dan lacht hij slechts en zegt, je krijgt er geen. Hij weet alles. Komt er werkelijk één, moet ik het voor de geboorte begraven. Ik wilde maar dat hij mij meer geriefde. Niets blijft. Straks is het uit. Dat is mijn kruis. Dan huil ik en kom niet meer uit mijn huis. En val minstens 8 pond af. Dat is liefde. Zo waar als liefde is. Er keert liefde door iedere ziel. Onder ieder kozijn een geheim dat wordt gevoeld maar niet gedeeld. Deuren openen een keur aan voorkeuren. Het is een geleur met scherven en schrijnen. Ze is ongrijpbaar, blijft omslachtig, fladderend in de lucht hangen. En toch vindt iedereen er wat van. In elk huis een ander kruis, in elk hart een andere tombe. Ze vermomt zich als lust, als zonde, als hartgrondige hekel, als berouw, als de berooide kou na het scheiden, de kater bij het wakker worden, de lelijke contouren bij het openschuiven van de gordijnen. Sommigen zeggen dat ze met de jaren wijzer wordt, anderen vertrouwen haar voor geen stuiver. Je laat je ontvoeren door een prins, gaat met een schepnet achter de vlinder aan. Realiteitszin is de bedelaar en de rups accepteren voor wat ze zijn. Ze zeggen dat het met het ouder wordt makkelijker wordt. Ik zeg dat het drogbeeld van alle leeftijden is. Ook de bejaarde laat zich graag een rat voor ogen draaien. Hooguit de Methusalems onder ons halen de eindstreep, vinden het enig haalbare ware. Bekentenis van de dichter. We kunnen beter iets anders verkopen. Het dichten is God betert, niet meer zo in. Ach, te voet door de nieuwe tijd lopen is voor een heer te min. We werken slechts onszelf op de zenuwen. We schrijven ons kreunen ook nog op rijm. De stenengooiers laten ons niet gruwen. Het klinkt zo mooi, 'tis des dichters refrein. Wij reizen in het gevoel, jullie in koetsjes. Wij versieren iedere schreeuw en smart, smaakvol zoals we zijn, met strik en ruusjes. Slachten 3 keer per dag ons bange hart. We zijn vervloekt, ras echt te ontspoorden. Het verlangen wordt bij ons op maat besteld. Hoe het ook zij, wij maken daaruit woorden. Hoe het ook zij, we smeden het om tot geld. We zouden beter kopen en verkopen, huizen of aandelen, 'tis om het even. Want als een dichter door de stad te lopen, is geen leven. Kaskraker. Ik ben een dichter zonder naam of faam. Mijn jas is versleten, mijn schoenen zijn kapot, mijn schrijftafel is met rekeningen overwoekerd en mijn inspiratie in de kan. Mijn uitgever dicteert me met het mes op de keel het recept voor een bestseller, want dat kun jij best. In de ik-vorm, anders word je niet meer geloofd. De zegevierende held biedt alleen op papier het hoofd aan ziekte, ongeluk en de dood. Provoceer tot je wordt teruggefloten. Raak aan het laatste taboe. Dat is voorwaar geen lichte opgave, want de pedoporno heeft een ander al voor jou gedaan. Misschien wat onkiese handelingen met het lam, vingers tussen de wol, de big, kroelen onder de krulstaart, of lijken liefde met een dode moeder. Wacht tot je met de dood wordt bedreigd door beestkezen en kadavergravers. Slachtoffer jezelf door onder te duiken. Laat anderen voor je in de bres springen en pleiten voor jouw vrije woord. Zelf geef je geen kick, maar bikt alvast je standbeeld uit. Je ligt in iedere etalage, wordt als zouteloze botersprits verkocht. Het gemompel van een kelner. Ken je die vent? Jij kent hem ook? Hier komen chic gasten. Ik raak helemaal van de kook, als het in mijn vestzak paste. Eerst wil die vent daar slappe thee.
Dan wil hij hem weer sterker. Die jongen neemt plaats in het café. En dat is goed te merken. Al die tijd doet het hem geen biet om die plek te bezetten. Roast beef wil hij dan toch weer niet. Liever 5 sigaretten. Je zou iets bij zo'n heerschap in de schoot laten vallen. Toch mag ik ze. Het is een grap. Je zou ze toch afknallen. Overdag kruipen ze voor een baas als sluwe, dooie pieren. Pas 's avonds krijgt zo'n angsthaas zin om het te verstieren. Daar sta je dan, keurig in het pak. Bent de voet aan het stiefelen. En zou zo vreselijk graag die zak... Moment, hij wenkt. Meneer, is het naar believen? Schelden of vleien. Rozemarijntje is getransformeerd van Robbedoes naar Kassabitch. Rozemarijn doet bij Albert Heijn onderzoek naar wat de collega's over zich heen krijgen en hoe het scheldgedrag bijgesteld kan worden. Daartoe draagt ze een blouse met schuttingtaal voordat de klant aan de haal gaat met zijn onflatteuze benamingen als zij de boodschappen door de zelfscan haalt. Kaphark, graftak, vloerpruik, blafhamel, waakse kutkat, krolse mopsnol, gelaarst trekpaard, zelfscanslet, natte tosti, koekwous, lampenkap, doorlichtwicht, pennenslikker, miespeltiet, sneuneus, lekkende treurwilg. Vaste klant Ari wijst er evenwel op dat schoonheid als scheldwoord toch niet echt te rechtvaardigen valt. Dit ziet ons stokroosje heel anders. Ik ben van de generatie van de dysfore ballen, blaast ze hoog van haar wachttoren. En schoonheid is seksisme. Het is denigrerend, een verdingelijking, de marktwerking van de vrouw. Net als Dot, Engeltje, Hartelap, Honnepon, Moppie, Schattebout. Ik heb een naam en dat is niet meer Rozemarijntje. Leeftijdgenoten in grote getalen. Het is moeilijk hen zonder haat op te smukken en geheel onmogelijk zonder hoon. Ze hebben koppen als op print afdrukken en waar het hart moet zitten, de telefoon. Ze weten heel precies dat kringen rond zijn en beenprotheses solide als rots. Geleerd en goed gebekt en juist hierop zijn ze dag en nacht, ook zondags, heel erg trots. Met blote handen slaan ze munt uit waren. In hun ziel brandt een elektronisch licht. Ze meten ook het onberekenbare. Alleen wat uitbetaald wordt, heeft gewicht. Ze hebben op hun hoofd grote eeltplekken, zodat men het haast als kont gebruiken kan. Rood zijn ze als ze met kinderen optrekken. De liefde bedrijven ze volgens plan. Je hoort ze nooit, niet eens bij het begin van de zomer, een mooi kerstliedje blaten. Ze zijn nooit blij en hebben altijd zin en denken als ze denken door neusgaten. Ze loven onvermoeibaar onze tijd, alsof ze zich gesubsidieerd wanen. Hun intellect ligt breed tentoongespreid, ze kunnen zich enkel voor de vorm schamen. Ze hebben humor, kunnen niets beloven, ze weten veel wat ze niet begrijpen. Je moet ze eens zien als ze gaan haarkloven, het is om langs muren omhoog te kruipen. Oh, konden ze maar worden lekgeschoten. Hun laatste schreeuw is gewoon een last cry. Echter, ze hebben te veel lotgenoten. Ze laten zich niet grijpen bij de kloten. Maar eat, wiet, waai. Ja, en nu, dat ging over de tijdsgenoten van Erich Kästner. En ik heb natuurlijk ook iets geschreven voor en over mijn generatie. Ik ben van 1964, dat laat zich makkelijk uitrekenen, maar ik ben dit jaar nog niet jarig geweest. dit is mijn laatste gedicht overigens.
elegie voor mijn leeftijdsgenoten. Gemakkelijk is het niet om ze zonder enig leedwezen te bezien. En zonder een vleugje bitterheid gaat het niet. Zonen en dochters van hemelbestormers, de idealen in persona blijven ze vooral in de schaduw van vrijheidsstrijders en plusjeplakkers dralen. Gedrild tot anarchie en actievoering, het vuur uit de kistjes marcherend tegen de bom, het bruine hemdendom en de bomen genocide in Amelisweerd. Maakbaar in de wieg gelegd om hard te schreeuwen en stil verzet te plegen, door de Duitse naamvalsrijtjes meteen te vergeten en heimelijk met Pipo de Clown te dwepen. Ome Willem en Erik Engert vooral door hun opvoeders gewaardeerd, die ondeugd aanmoedigden, maar groots leven in de kiem smoorden. De puberteit was afgeschaft, de anti-autoritaire tegentucht een feit. Ze aapten punkers met spijkerhaar na, liepen met een rat op de schouder om stoer te lijken, maar haalden de neus op voor zware check en rookten de Benson Hatches van pa zonder dat hij het merkte. Ze leenden de stem van vorige generaties. Niets aan hen was echt, op hun weltschmerz na, en ook dat verwerd al snel tot gimmick. Ze konden zich enkel spiegelen aan wegbereiders met meer lef dan zij. Die hadden het wiel uitgevonden, het paradijs in beton gegoten en alles bereikt waarvoor het waard was om te strijden. Zij, wij, hoefden niets meer te doen. Dat werd ook niet van hen verwacht. Zij werden de managers die de wereldverbeterende agenda uitvoerden. Van alle ruimte om zichzelf uit te vinden, werden ze bleue en sneuwe volwassenen. Leiding was leidzaamheid, richtsnoer een korset. Verveling hun metgezel, want rolmodellen te druk met het turen in de eigen navel en het exploreren van de vrije liefde. Zij zijn de vervolmaakte klonen van de protestgeneratie. De hoofden zo vol geïdealiseerde stro dat ze er slordig van werden. Ze vinden het wel best. Ze zijn overbodig. Ze mochten niet hoog reiken en nu stampen ze de modder fijn. Denken alles beter te weten, maar hebben geen benul van bloed, zweet en tranen. En strijd is voor hen een vergeelde band, vastgelopen in de videorecorder. Ze hoefden hun idealen niet op te geven, want die hebben ze nooit gehad. Ze zeuren, treuren, klagen, geven af op verwende blagen en wentelen zich in blaséheid. Ze sabelen neer, want demonstreren is beneden hun stand. Je zou ze lek schieten, een schop onder de kont geven. Maar ze zijn met velen en gelijk een tank niet in beweging te krijgen. Ze wachten af op hun pensioen, het keren tij, betere tijden, meer voorspoed, tot hun nakomelingen iets aan hun tekortkomingen doen. Wow.